Vorig jaar heb ik getracht een club op te zetten voor plusminus 6 tot 8 jaar, voor kinderen van plusminus 6 tot 8 jaar, hier in het dorp natuurlijk. Er zijn geen kinderen meer of er is geen band of niks, geen behoefte. Ondertussen had de dorpsraad gezorgd en helemaal meegewerkt en alles gedaan. Dus er was geld beschikbaar gesteld door de gemeente. Dat is er eigenlijk, maar je moet gewoon wat doen. Toen dacht ik, dat geld is er nou, nu moet ik ook wat doen. En toen heb ik bedacht, dan een soort spelmiddag. Het waren eerst vage plannen, ik allerlei ideeën had. En toen ben ik gewoon, ik dacht, ik zet het door. Ik ga gewoon brutaal op iedereen af. Ik belde gewoon aan bij mensen waar ik nooit mee omging, die ik helemaal niet kende of dat ik wist. En ik heb de mensen die ik wel kende, heb ik proberen aan te spreken op hun talenten. De moeilijkheden hier in het dorp zijn, er is geen structuur, ik weet niet waar er nog mensen wonen, ik weet niet waar de kinderen wonen, of, dat is gewoon zo. Maar als ik eenmaal iemand benaderde, viel het al reuze mee. Ik ben de mensen zeer dankbaar die positief reageren op mijn in hun ogen warhoofdige plannen. Ze luisterden zelfs geduldig en wilden meteen meedoen. Door deze middag wil ik tonen dat er nog veel talenten onder ons wonen.